Go live. Go live. Je bent mensen. Haha, go live. Ja, mensen, we zijn live wat goed, dus ik zal even mijn iPad even pakken, mensen. Mijn iPad voor de reacties, hè. Want Joert, ja, die was even wat bekend meidje, hè. We kunnen eens even wat bekend meidje. Ja. We gaan wat dingen bekendmaken. We gaan wat dingen bekend meidje, meisken, hoor insprekers. Masters even zien, meisken, beste meisken, alle meisken die op nota al mij die houden inspreken met RWL. Masters even zien, we zitten op 161 uren. Maar liefst, je 161, dat is toch fantastisch. Hey Sander Brakels, jongen, hast ik al inspruitsen met inspreken met RWL? Is het zo, hey, dan hast ook mij zware voor die 161 uren die we al hebben. Nou, dan ben we 139 te gaan. We zijn er al haast. We moeten maar even vooruit en dan hebben we het van Wanderhei. Dus ik zou zeggen, nog lekker mij en win een peer van die mooie. Oh, dan mag ik iets instarten. Doe zo. En dan, ja, daar gaat hij, jongens. Dan win je hem door even mij mee inspreken met DWL en win hele mooie prijzen. Ja, prachtige prijzen. Ja, Masters ook een mooie prijzen hebben we hier. Ik ga namelijk, wat voor prijzen hebben we? We hebben Joert een pet van de Friese vlogger. Heel mooi, kun je winnen. Stuur ik naar die ta. Als het inspreekt met RWL. En als dan in gegevens achterlist, lik aan te leven Shenwest in gegevens achterlitten mast, komt helemaal in water. Kan een heel mooi t-shirt had ik hier nog. Ik ga hele mooie loggies voor de fiets. Het is wat donker natuurlijk, boeten op het stuit. Nou, ik al ja, het is donker boeten. Nou, ik is mooi zo'n logjes op die fiets doen. Hij heeft nooit meer les dat net in die short. En de shirt zelfs ik nog wat. En ik heb hele mooie. Joep op recht. En ik heb hele mooie popsockets. Dat is mooi. De popsocket die kun je achter in de telefoon doen. Dan kun je hem erop plakken en dan doe je die vinger er doorheen en zo. Dan kun je hem heel goed beter horen. Of zo. Nee, zo. Ja, zo. En dan kun je hem zo beter horen. En dan, oh ja, hij valt net met mijn hand bij. Had dus geen stikken en scherm meer. Dat is toch geweldig. Dat is geweldig. Goed bezig, toppie. Goedemiddag, jongen van Piro NL. Goeie. Hallo. Maar goed, we ben je natuurlijk Joert ek om even lekker even in te spreken weer. Ik zal daar ook even inspreken. Nou, dan zijn we afreden. Waarom spreken we nou eigenlijk in? Waarom inspreken op inspreken met RWL? Oh, dan kom ik wat berichtjes aan toe binnen. Dat mag eigenlijk even net, denk ik. Want dat zijn al hier hele mooie privéberichten. Of zit ik het eigenlijk? Oh, ik moet deze WhatsApp aansluiten, denk ik. Nou, mag ik het eerst aansluiten, jongen. Waar kreeg ik dat, jongen? De meldingen maar uit. Dat kan ik bij Windows uitzetten, toch? Meldingen, even stil. Zzzt. Niet storen is ingeschakeld. Thanks, man. Oké, hartstikke mooi. We gaan jullie daar even inspreken. Ja, ik zou zeggen, waarom spreken we nou in, mensen? We spreken in zodat we 200 uren om Friese centjes hebben. Zodat we onze smartware ook in het Fries spreken kennen. Of in het Fries dat ze het echt verstaan. Dat is voor mij hetzelfde. En dat de smartware echt Fries praten kan. Morgen zit ik bijvoorbeeld naar een man daar om een video op te nemen. Die werkt in een zwarg en die implementeert, zodat ze mooi heet, zwargrobots. En die zwargrobots, die kennen alleen maar Nederlands. Dus we willen natuurlijk graag dat in het Fries kennen, het meesten. Dus echt in het Fries zijn die zwargrobots praten kennen en dat de zwargrobots echt Fries. Verstaan? Ja, ik wil online, ik kreeg zoekenballen. Hoe lekker is dit, hè? En wat is dit, Bart? Een wikkelkoek? Ja. Een wikkelkoek. Nou. Lekker. Anyway. Daarvoor spreken we dus in. Dus door ik mij op inspreken met RWL. En zoals ik al zei, als dat dorst. Praten en eten. Is net echt netjes. Als dat dorst, dan kun je prijzen winnen. In deze stream. Ik zal daar even bekend maken wat Jusse de prijs won had. En dan hebben we dus tronij de prijzen van Joert die ik niet schrik als Jan litten had. Dus even zien, we gaan wat reacties hier binnenkregen. Dus ik liep even mij dwaande. Goedemiddag, zet van Piro, hier kan zijn. Ik heb ook in gesproken, kan alleen geen Fries schrijven, zei Cecilia Badstra. Cecilia, maakt het niks uit. Hey, inspreken is fantastisch. Je hoeft het net schroten te kennen, je hoeft alleen maar een beetje lezen te kennen en inspreken te kennen. En dan beslist eigenlijk al gebeiteld. Ken gewoon op een telefoon, ken op een computer, het ken overal eigenlijk mij.
Heel mooi. Mike Bon, ik kom uit Brabant. Ken het ook in Zuid-Nederlands dialectaal. Jongen, maar gewoon muziekje, geen inspreken op het RL. Spreek wat in. Want het mooie namelijk is, aan de ene kant moet je dus insprutsen, maar je op mijn scherm juist spreken. En aan de andere kant haast harkje. Dus mocht het nog helemaal verkeerd insprutsen wezen, dan kan er ooit nog in je zeggen van ja, maar dit klinkt dus helemaal nergens. Nee, dit is niet iets Fries. Weg ermee. Dus dat ken ik al. Dus het maakt er niks uit. Iedereen kan inspreken. Iedereen kan lekker meedoen. En al komt ze uit een heel wel lang bij. Het wordt wel uitfilterd. Sjouke, riep maar. Spreekt de Leeuwarder Paus ek in. Dat weet ik niet. Dan mag de Leeuwarder Paus eerst zien komen. Misschien wilde dat wel. Maar dat kan mijn vrede. Maar ja, ik moet eerlijk zeggen. Als de krijg zijn inspreekt. Als er de vestjes jongt. Dan weet ik niet dat het verstaanbaar is. Want ik weet nog wel inderdaad, ik met de Leeuwarder Paus dat op die markt, die song volgens mij Country Roads, maar het hier gelijk wordt een heel hoofdvest geweest. Ik ken dat een beetje zo van hey ho, hey me ho, ho, hey. Dan kennen we een muziekje hoe dat met inspreken gaat. Dus stel je voor, ik ben nou de Leeuwarder Paus en ik je inspreken, hoe zou dat klinken? Nou, daar gaat hij. Ja, toestaan, best. Is denk ik net verstaanbaar. U kent een muziekje dadelijk. Gaan naar de eind van de alinea. De politie moest in actie komen vanwege een iepenlijke geweldpleging. Het personeel wil graag weten waar toen thuis. Ik had personeel hier nog niet jet, maar ze weten blijkbaar hier wel waar toen thuis ben. Ze mij het haast wel opmjellen hier en daar. Het opmjellen. Als je ook eerst dus weer om harkje, dan zei ze van nou, wie dit goed of niet? Hè? Ja. Ik kan het nog een keer beharkje en weer hier, en misschien het goed dan is. Ik denk dat het verstaanbaar is. Dus ik gewoon op nee inspreken, dat kan gewoon weer. En misschien. Wat voor waar wordt het duurt? Weet je dat? Ik toch een stuk beter. Eentje, wat hebben we nog meer? Mike Bon. Die zei een versie van onze smartapparaten. Plat Brabant. We hebben een Philips Hero. DAF Brabant, ja. Oké, Mike Bon. Sjouke riep me, mast hem zeker nog een keer op de vlog gaan. Best hele aflevering. Een hele aflevering met een Leeuwarder Paus. Ik weet dat ik het zelfs vol hoor. Ik vond het hartstikke leuk die ene keer, maar om nog de hele dag maar die man. En trouwens, had ik een heel mooie reportage op YouTube maken. Op YouTube, of voor een Friesland maken. Eduard, 112 jongen. 112? Best die 12 voor, ik ben uit. Machine van Piro, Mike Bon vergeet ASML niet natuurlijk. Nee, ik een heel mooi Brabants bedrijf. Hebben we nog een Brabantse bedrijf, prima. Zo is het kringetje weer rond. Ik zit momenteel bij ASML aan het werk, maar ben van oorsprong Leeuwarder. Oh, tjoh, er is ook Brabanders aanwezig hier. Misschien. Gaat iedereen noemen, hè? Dit geweldige doel. Oké, we hebben dus een prijs winnen. Die prijs die ik niet schrik al zien hier in de logjes en de t-shirts en de petten en noem maar op. Dan ken je hem namelijk. Je hem gegevens achterlaten bij. Daar komt hij. Hier is het eerder. Huppakee, ik hou hem aan de kant. De frieskevlogger.nl/prijzen. Daar kun je gegevens invullen en dan trekken we elke dag een winnaar. Joert wordt dan de winnaar bekendmaken die zich juster daarop inschreven had. Iedereen is natuurlijk hartstikke benieuwd waar had nou juster die prijzen won. Ik spreek nou even een keer in en dan vertel ik het. En ondertussen kan ik zelf natuurlijk even niet spreken. Hè? Ik kan gewoon op de telefoon. Nou. Ik lei haast boetenboord. Wie maakt je dus een gewoon product? De initiatiefnemers willen zwargvakantie aanbieden. Of er een verband is tussen de verskate vermissingen is nog net duidelijk. We hebben goede uitstellen voor het festival. Ja, dat is misschien wel een beetje apart hier voor mensen die net heel goed Fries kennen. Hoe zou uitstel voor een festival is net toch net iets goeds, maar een uitstel is in het Fries een voorstel. Ja, maar wat leren, hè? Even zien, wat hebben we nog meer? Even zien, wat zei het onder 12? 12 is gewoon een getal. Oh, ja, dat ken ik. Ja, zei het, als van boetenkomst best dan wel welkom in Oertrups Rusterveen. Hé, als het van boetenkomst best dan wel welkom in Oertrup en Rusterveen. Klinkt haast als een zin die inspreken maar bij inspreken met DWL. Het gaat niet aan. Slompa,
Ha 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 ha. It giet niet on. Slompa. Ha ha ha. Ik weet niet wat dat is, maar ik denk dat het een soort van Brabanders is. Ik zal even een paar zin inspreken. Daarna maak ik de winnaar bekend. Zeg je het heel het. Gaan ze nou voor deze expositie echt naar werk maken? Het downloaden van zijn boek is een kwestie van minuten. Hajo Neroos? Het is net altijd duidelijk wat de provincie met die actie bereiken wil. Die is Fries, jong. Meesten zoeken net naar de kwaliteit van een schilderij, maar naar de namen. Oké. Nou ja, je zult je misschien wel afvragen van wat ga ik nou doen aan in de Christvakantie. Nou, je kent natuurlijk wel eerder, ik je de hele dagen inspreken. En ik neem gewoon het de dag. Ik doe eigenlijk de hele dagen inspreken op de WL. Dus lekker op de bank zitten, maar een kop warme chocolademolken of een kop koffie. En lekker inspreken op de WL. Oh ja, de prijzen van Juster. Juster wie de gelukkige winnaar van de prijzen Jilmar Kooi. Jilmar Kooi, de prijzen komen naar jou daar. Nou ja, ik weet dat er al mensen al een mail stuurt of in ieder geval intikt in hun browser de frieskevlogger.nl/prijzen. Ga daar gewoon heen, vul die namen en gegevens in. En ik zou echt zeggen, spreek wat in natuurlijk op inspreken.nl. Want dat is natuurlijk echt heel belangrijk. Martijn zei agoeie. Agoeie jongen. Fries van Brabant is net zo goed als Spaans. Spreken en begrijpen. Oké. Nou, dat wordt een mooie vakantie, denk ik. Dat wordt een prachtige vakantie. De vrouwen er heel wies mee. Die denkt dat ben ik mooi van hem af. De hele vakantie lekker inspreken, lekker praten. Lekker praten. En dan is de hele dag dus bij u om een keet. De hele dag is ook soort zin. De liedse man, maar het altijd ontgilde. Ik bedoel, is de liedse man, maar of de liedse man? Daar mag ik wel hoor. De laatste wedstrijd is nou nog dwaande. Hier wie Witner met treien bij. Het plan waar Arone Vreed door het kabinet goed kaart. Nou, zou je misschien ook wel Sjen kennen. Zit ik hier in een kantoor. Je zit ik horen meestal hier. Ik kan even zien, als ik het een beetje draaien kan je. Zit er vast? Nee, ik kan een beetje draaien. Oh, hier. Die zit direct. Dit is een meisje hier. Hallo. Dat ben nu de stagerenners. Dit is een meisje in de stage bij. Ja, waarin is eigenlijk stage bij. Bij u. Bart, die zit hier iets verderop nog. Er zijn stagerenners die helpen me alle dagen even met deze livestream om dit uit te regelen. Want het is natuurlijk heel volle werk van livestream, dat snap je hem ook wel. Ja, ik vind dat wat te melden. Ja, je kan hem inschrijven voor die prijzen. Doe het alsjeblieft. Had er al mensen inschrijven? Ik zou even hier naar achter gaan. Doe hast het in de gaten houden, anders maak ik het zelf even bezien. Maar is dat heel gauw zien? Ben er al mensen die ze inschrijven voor deze geweldige prijzen? Dan doe ik ondertussen even een stukje zoekenballen. Op dit moment binnen Winkels de superhegels. Als je nou inschrijft via de frieskevlogger.nl/prijzen, dan is het eigenlijk haast wel altijd prijs. Ja. Kijk, even pauze, hè. Ja, jongen. Het past. Zie je maar wat er even in. Wel lekker stukje zoekbal zo. Moet even vertellen hoor. Kom even vertellen. Is dat goed? Wat voor prijzen kunnen we winnen, zegt Nando. Nou Nando. Ik heb heel mooie lachjes voor op fiets. Met echt prijzige lachjes dit. Jij is in de winkel of keer was best wel 15 euro kwijt, denk ik. Hier nog een keer. Nog een keer lachjes, blijkbaar. T-shirt van de Friese Vlogger. Je hebt super lang mee. Dit is echt een heel erg duurzaam shirt. De binnen duurzaamste shirts op de markt. Ga ik me vertellen.
En ik had een hele mooie cap. Een heel mooi pad van de Friese vlog. Ik heb gewoon tafstuurd. Als het even niet gegeven zijn achterlitten. En eventueel winst dan dus die prijzen. Hè? Het is nog net helemaal een zekerheid. We kiezen er een van de meesten die het instuurd had. Maar de kans is wel heel groot aangezien. Ja, voor kijkers houden op dit moment red je kijkers. Dus nou ja, een grote kans. Hè? Die kans is maar lieke hegels 8 meter toe. Oftewel torenhoog. Ja. En spreek dus in, hè. Op inspreken ben dat wel heel belangrijk. Heel wichtig, wichtig. Ik weet niet, dit maakt een volgende keer misschien net wet van. Een stuk zoeken we al in de live uitzending. Ja? Daar is de wedstrijd, Patrick Hoekstra. Ah, Patrick, jongen. Nou, weet ik net, jong. Lekkere boter. Wat voor boter wie het nou? Weer vastboter of net? Ja? Nou, ik heb les verkeerde boter, maar nou, gezouten. Oh, smakelijk, dank je. Zal ik daar een zin voorlezen? Stuur je mijn gegevens op. Oh. Stuur je mijn gegevens op en win prijzen. En spreek in. Daar geven we. Je docht de eren hiepen en sjocht hem aan. Het maakt trouwens ook uit wat voor dialect als spreekt in het Fries dan. Ik ken alle jaar, alles is neder, want ja, zo'n machine maar dus het hele Fries verstaan natuurlijk. Hè. Net zo van dat je niet een keer wat Fries praat dat het dan wel versteert. Komt ze in de Zuidwesthoeken, dan versteert het niet net meer. Het is voor de gehele provincie. Later wereldwijd. Hè? Als je nou net direct voortgaan, begin ik te razen. Ze organiseren je waterrennen en tochten met hinders. Als het stormig waar wordt met heegwetter, zal het natuurgebied onderstroepen. Hier dit aanbod niet al die letter kwam, dan hier ik in de zaak blijven. Nou, dan gaat hij weer inchecken en daar ben we 4 cent insprutsen heen. Dan zag je op naar de 200 uren in totaal. Ik stel hem waarom, ik stel hem voor ik inmiddels insprutsen ha. Oh. Martijn Pool, jongen, bedankt voor de inzending. Zie je hem shutball? Ik zit op dit moment op nummer 27. Tamme, die zit onder me met 1242. Is dat de Tamme? Of is het net de Tamme? Tamme O. Weet je wat Tamme O? Te V. Zo, doe ik eens de channel vol mensen. Zo JBJ is gewoon echt, die had gewoon 4000 centjes insprutsen. Dat is gewoon echt hele vol. Hè? Dat is gewoon echt de steeds van aldermacht. Wat een product. Dus ja, dat ging natuurlijk, dat wil ik natuurlijk heen. Hè? Ik zit nu op, zit nu zelf 1250 centjes. En ik mag dus naar de 4000. Nou, dat ben dus nou een stuk als. Nou. Rekken is net het beste, 150 plus 4. Dus dat is 4250 cent nog. Maar ook heel positief denk ik. Ik zit nog op 12,50 hè. Dus dan, nou ja, ik kan berekenen nou. Maar dat is heel vol nog in elk geval. Maar ik moet rustig gewoon elke dag gewoon een paar centjes inspreken. Waar daar natuurlijk de vakantie. Nou, maar toen zien hey, hoe gaat dat beginnen? Dan hebben we samen binnen de kwartste keer 200 uur. Waarom binnen 200 uur zul je hem afregen? Ik heb begrepen dat de ontwikkelaars pas bij 200 uur echt een betrouwbare dataset hebben. Want er moeten natuurlijk heel veel verschillende stemmen erin komen. Het kan ik niet in je stem wijzen, want dan zullen we maar in je stem verstaan. Dus met heel veel verschillende zinnen met insprutsen worden. En dan kan dat algoritme aan de slag. En dan krijg je dus echt die kwalitatief hege dataset. Maar goed, we gaan er even insprutsen. Ik ga al zien dat wat mensen dus al hun prijzen die in ik kan nog even hier iets instarten wat de stagiaire maken had. Die had iets maken met een zoekenballen. Want dat past ook denk ik op dit moment. Dus we even zien dat hij het doet. Nou, dan gaat het jongens. Zullen we even zien wat de stagiaire maken had. Prachtig. Wat mooi hè. Wat kennen ze hier? Wat leren ze hier in Prudden, hè? Ongelooflijk. Toen hij binnenkwam kon er helemaal niks. Nu kennen dit al. Dat is toch geweldig. Die jongens stagiaires, jongen, die hadden geweldige
Een geweldige tijd van hun leven hier. Nou, dat weer het even van Joert. Morgen show je natuurlijk weer op de livestream. Hè. Dan ben je natuurlijk al je weer bij. Hè. Ik ben hartstikke gezellig weer. Hè. En morgen hebben we nog wat speciaals, wat bijzonders. Maar we moeten wat bijzonders doen. Zullen we naar achteren? Nog meer prijzen? Misschien kunnen we nog wat horen. Die wil meer prijzen voor dan. Wat voor prijzen? Nog meer popsoorten? We gingen gewoon telkens verder. We gingen telkens meer. Morgen kerst meer t-shirts winnen, meer pops. We hadden net zozeer verschillende dingen, maar gewoon meer van hetzelfde. Dus dan kerst gewoon... Nou, dan wens ik gewoon de volgende keer gewoon 50 lampjes. Ja, nou, dat is in ieder geval goed te zien. Zwembandjes? Zwembandjes? Oh, zwetbandjes. Ik dacht zwembandjes. Ik denk al, wat is dat? Waar zijn de zweetbandjes dan? Die hebben we niet laten zien. Ik heb hier eentje. Hier eentje. Zo, zwetbandje. Daar strek bij. Als begint te zweten hier de dienst spreken. Mike Bons zei 2 kijkers. Waar voor die? Je bent tolwes ook. Anyway, zwetbandje. Een stukje. Lekker, broekelijk lekker. Nou, dan Johannes Looyinga. Ja, Mike, doe maar erbij wijzen. Daarom, jongen. Dit is een zeer exclusieve live show. Hè? Dat is allemaal een stuk bezien, hè? Zeer exclusief. Doe wie is erbij? Mike Bon. Een van de weinige kijkers. Nou, dat is toch geweldig. Nou, ontmoeten we. Veel succes bij het inspreken, hè? Zet hem op. Je kent het. En dan zoek je hem gewoon weg. Keep on rocking. Beste.